Aceethanden. Aceethanden. Gruwelijk. Nee, die ga ik meeroken. Dat is inderdaad, daar zeg je wat, hé. Dit is het. En dan moet je hier zo'n smiley face op tekenen, hier zo. Ja, maar weet je hoe warm je het krijgt? Weet je hoe leffe handen je krijgt? Oh ja. High power, the fucking camera.